Ik vind het fantastisch. Kijk ook hoeveel publiek er is. Het is echt geweldig. Hoog bezoek bij korfbalvereniging ADOS. In aanloop naar het EK korfbal spelen de West-Friese amateurclubs een oefenwedstrijd tegen het nationaal team uit Schotland. Wie gaat er winnen? Wij natuurlijk. ADOS. Hoeveel staat het nu? 7-4. Zie ik niet. Hoe lang moeten ze nog? Nog 10 minuten. En dan, ik denk dat het 13-5 wordt of zo. DTS uit Enkhuizen legt de Schotten het vuur aan de schenen, maar verliest net. ADOS voert het tempo hoog op en wint van het nationaal team. Een topprestatie zou je denken. Toch is de coach niet helemaal tevreden. We hebben denk ik een beetje gas teruggenomen op een gegeven moment zelfs. Als je je kansen afmaakt, dan ga je gewoon met 20 doelpunten verschil win je hier vandaag. Dus het had nog beter gekund? Ja, het kan altijd beter. De coach van Schotland is onder de indruk. Ja, dat was echt geweldig. Het was echt geweldig. Wat leuk om te zien. Heel veel verschil in het niveau waar we normaal tegen spelen. Dit niveau was echt een stuk sneller, handelingssnelheid was echt een stuk hoger. Dus ja, alles was een graadje moeilijker dan normaal. Zijn jullie nou gewoon zo goed of zijn zij gewoon nou niet zo best? Ik denk dat we een aardige pot speelden vandaag. Maar daarbij moet ik zeggen dat we ook wel heel veel kansen gemist hebben. Dus in dat opzicht valt de score een beetje tegen 12-7. Het hadden er ook wel een stuk of 17-18 mogen wezen. DTS en ADOS mogen trots zijn op hun prestatie. De Schotten gaan zich bewijzen op het EK dat aanstaande zaterdag begint in Friesland.